Op de Bosberg in Appelskeer staan 110 fietsers klaar om een parcours uit te lezen van dik 176 kilometer. Een prachtige route trok het zuidesten van uw provincie. Het is in het begin van de rit als de man van Metec de ongeval opziekje. Laat er dan nog maar 6 kilometer op zitten. Dan stiert een breuk in het peloton en een kopgroep van 20 man neemt de leiding. Het tempo in die groep leidt heeg, zo rond de 50 kilometer in het uren. Het gat maar het peloton is in het begin nog 10 seconden, maar dat wordt al gauw meer. Na een heel kilometer is de vastsprong op het peloton groeit 44 seconden. De kopgroep bestaat dan nog uit 16 man en we moeten spietig genoeg constateren dat de enige Fries, Koen Riepma, daar net meer bij zit. Wel joggen we de volslijne ploeg van Metec, de man in het zwart-blauw. Zij bepalen het tempo, als we joggen hoe de man hoe het Ruben, hoe de klinkers van de stelling waren van Dendrië. Het is dan wachten op het peloton. Waar kan het gat dichtrieden? Dus motorrieder informeert even bij Jan Bos uit Bontebok. Hey Jan, gaat ie goed? Ja, gaat wel goed. Maar ik denk dat de afstand me wel de das om doet straks, maar ik zie het wel. Harde wind, hè? Ja, maar gewoon lekker rijden, genieten. Het is duidelijk, van Bos hoeven we net zo'n soort te verwachten. Het is de trein van Metec die op volle snelheid terugkoerst en het gat maar het peloton wordt alleen nog maar grutter. Er zit 113 kilometer op als we onkomen in Appelskeer. Vastsprong op het peloton is 3 minuten en 45 seconden. We mogen dus concluderen dat het Frieske succes er Joet net in zit. Het binnen benamelijk de Metec-man die de tjenst uitmaatje. Adrie Lindeman, Joey van Rey, Peter Koning, Dennis Smit, Dex Groen en Elmar Rijders. In het begin van de rit gaan ze er als een speer van terug. Het peloton is net sterk genoeg om de kopgroep weer op te slokken. En wat Elsen in al onkomt zich, wordt uitzoekend uitviert. 3 man uit de Metec-ploeg ontsnappen uit de kopgroep en met grut Max Vertoon rieden ze maar haar treien over de finish. En de winst gaat naar Peter Koning uit Venhuizen. En de Vriezen, die stellen teloor. Teken Piet, het ben je echt de man van Metec die hier de koers bepalen. Baalsto? Ja, ik baal. Ze stonden al machinaal vooraan bij de start. En ik dacht, nou, ik kan wel het begin kan wel een voorhand rijden, maar dat wie ja, ik mis. Ik net goed inschatten. Dus na kilometer 3 rieden ze al volle bak. Echt volle bak. Ja, we komen op een kant. En hier hebben we lint. En ja, ik zie gewoon de 4 van achteren. En ja, ik heb misschien wel een goede koers gereden, maar ik heb gewoon de slag gemist. Ja, dat kijk ik me gewoon echt met mezelf onrekening.